Vandaag is even voor de leukheid de vrijwilligers welkom. Maar dat is niet bijzonder, want de vrijwilligers zitten hier elke zaterdagmorgen. En ik vond het leuk om deze twee activiteiten met elkaar te vervlechten. Wij zitten hier elke zaterdagmorgen met ongeveer zoveel als nu, man of 20. In bijzondere tijden hebben we er 25 of 30. En als er niet zoveel te doen is, zitten we met 15. Maar dan zitten we altijd even gezellig koffie te drinken. Dat is mooi weer, dan zitten we op het terras. Het is vandaag ook wel mooi weer, maar toch een beetje fris aan de bibs. Stoelen waren nog een beetje nat. Dus we dachten, we gaan eens even leuk naar binnen. Dus welkom voor de vrijwilligers. Welkom voor Monique Zane, onze wethouder. Gisteravond appte ik er nog even. Monique, kom je nog? Ze zit in het stadion. Monique, als wethouder, bezig. Begrotingbespreking gaat deze week overal druk mee. En toch ben je er vanmorgen, dus top. Hartelijk welkom. Dankjewel. Leuk om met elkaar nu ook even te delen. Jij mocht hem in ontvangst nemen. We zijn met elkaar, de meesten hebben dat wel meegekregen. Wij als Almelo hebben het NK Tegelwippen gewonnen. Kijk, je moet ergens kampioen in zijn in Almelo. Dus dat is ook leuk om te delen. Ja, Tegelwippen. Nou, dan ga ik nu weer even zitten. Want dan richt ik mij waar natuurlijk het feestje om begonnen is. Wij hebben een klimaatburgemeester, Willem Dijkema. Heel speciaal welkom voor jou. Er zijn natuurlijk heel veel redenen waarom jij klimaatburgemeester bent geworden. Maar de eerste is, zeg maar even zelf, waarom je dat geworden bent. Het was voor mij uiteindelijk ook nog een verrassing. Ik heb mij ergens begin dit jaar aangemeld. Er was een oproep in diverse kranten om je aan te melden als klimaatburgemeester van je stad. Nou heb ik iets met klimaat, met dieren, met natuur, milieu, al jaren, als vanaf kinds af aan al. En Almelo zeker qua klimaat. Ik denk, nou ja, dat zou ik kunnen doen. Nou, ik doe dat gewoon. En ik word het toch niet, want er lopen nog zoveel andere klimaatlievelingen in Almelo rond die dat zeker gaan worden en die daar misschien veel geschikter voor zijn. Dus gedaan en zo, nou, dan komt het wel goed en dan zie ik het wel en dan zie ik wel wie het wordt. Ja. Tot ik Hans Blok van Tubantia aan de lijn krijg en die zegt, Willem, gefeliciteerd. Ik zeg, waarmee? Ja, je bent klimaatburgemeester. Ik zei, oh, ja, er is een persbericht verschenen. Die had ik niet gezien. Dat is dan het leuke van zo'n grote organisatie. Uiteindelijk was het ministerie van Economische Zaken die dit georganiseerd heeft. En die had een persbericht de deur uit gedaan. Waarin ik klimaatburgemeester van Almelo ben geworden. Heel bijzonder. Ja. Gefeliciteerd. Wij zijn er blij mee. En waar wij ook heel blij mee zijn als Naturus met het paviljoen hier. Dat je zei van eigenlijk voel ik mijn burgemeester hier. Want hier zitten de wethouders en de ambtenaren. Nou, die zitten ook hier inderdaad. De vrijwilligers. Ja, dat was wel met een hele vette knipoog. Oh, dat is wel jammer. Nee, met een glimlach gezet in zoverre dat ik vind het toch iets anders dan een gemeentehuis. Ik zei gekseerd tegen Hans Brok van ja, dan is het Naturus dus eigenlijk het gemeentehuis van het klimaat. Want die dragen het uit, die doen het werk. Eigenlijk zitten daar al die burgemeesters, maar dat zijn dan de werkende burgemeesters tussen haakjes. Ook altijd mee oppassen. Maar iemand heeft dan de titel klimaatburgemeester. Ja, dat mag ik dan zijn. En ik vind het niet meer dan normaal dat dit huis het klimaathuis, het natuurhuis van Almelo is. Wat daar misschien ook aardig is, en Monique weet dat als geen ander. We hebben hier in Almelo de Groene Loper gehad de afgelopen 2 jaar, die veel resultaat geboekt heeft. We hebben, wat ook bij jouw ideeën past, heel veel veldjes, ik geloof dat op 300 plekken in de gemeente Almelo ingezaaid is voor groenstroken. Ja. Nou, en de gemeente heeft toegestemd in weer 2 jaar Groene Loper, dus daar zijn wij blij mee. Mirjam Tervelde, iemand die hier in de buurt is en nauw betrokken is bij het Naturhuis, speelt daar een belangrijke rol. Dus dat gaat weer 2 jaar door. En misschien zijn daar ook verbindingsmogelijkheden om samen wat te bereiken. Met natuurlijk, waar wij hiervoor zitten, dat zijn onze 6 groene verenigingen. Hè, en met elkaar zouden we kunnen proberen om deze doelen te bereiken en uit te breiden. Ik vind het een hele bijzondere dag vandaag. Dit is een verrassing voor mij, dat is echt een verrassing. Ik vond het heel fijn dat jullie mij hebben uitgenodigd. Dat ik dit krijg, vind ik een fantastische verrassing. Het is ook een bijzondere dag, want vandaag is de intocht van Sinterklaas. Dus keer op keer probeer ik dit soort momentjes ook te bereiken. Want dan is ik vind het fijn dat A-Visie tijd heeft hiervoor. En die moeten zo waarschijnlijk naar de haven. Sinterklaas, wel belangrijk. Hoe komt hij binnen voor het klimaat? Roeiboot, zou je denken. Maar ik vrees, ook niet elektrisch, ik vrees toch stoom, mogelijk diesel. Het had ook per wind gekund als hij in onze stad Almelo, de praam Almelo was gestapt.
Maar daar zit ook een dieselmotortje in, geloof ik. Wat hij wel doet is per koets door de stad. Nou, dat juich ik dan weer toe. Hier verenigd, dat is al een paar keer genoemd, de 6 verenigingen, Nivon, KNVV, het Iemenschoer, Astrona, IVN en Groei en Bloei. Astrona heb ik nog even, vind ik ook een boeiende. Want we praten over klimaat op de aarde, maar het klimaat in het heelal, het prachtige boven, wordt nog vuiler en vuiler. Dat wil je niet weten wat daar allemaal rond zweeft. Samen in het natuurhuis. Het huis dat ik in het interview, inderdaad met een knipoog, het gemeentehuis van het klimaat, hier klimaatburgemeester noemde. En eigenlijk klopt dat toch. Want wat er rondom dit huis is ontstaan, alle lof daarvoor. Ik heb het gezien groeien, zien bloeien, zien ontstaan. Men heeft gegraven als gekken, gebouwd als fanatiekelingen. We hebben het net nog even over gehad hoeveel vrijwilligers daar niet aan meegedragen hebben. En mijn moeder, maar mopperen, die woont hier in de Hofkamp. Is het nou nog niet klaar? Wanneer gaat het nou open? Want mijn moeder wilde graag een glaasje drinken. Nu zit ze er bijna iedere dag en is ze hoofdsponsor van de horeca. Wij koesteren haar. Ja, ja, ja. Ik vind het een prachtige, groene, inspirerende omgeving. Een genot voor jong en oud. Wat ik al genoemd is, mijn moeder van 89. Maar die geniet weer van het jong wat hier geniet in het zand. En een van mijn huisarts, oude huisarts Giel, die zei ooit van zand en water, vormloos speelgoed, erg belangrijk voor kinderen. Een plek midden in de stad waar bewoners, inwoners in een natuurlijke omgeving met elkaar omgaan. Een van de zaken die ik heb genoemd op de interview van AA Visie, want het klimaat, hoofdletter klimaat, omgeving, natuur, water, lucht, land, in het kort flora, fauna, maar ook klimaat, hoe gaan we met elkaar om? Respect voor elkaars mening en normaal met elkaar omgaan. Ik heb heel toevallig laatst even bij de gemeenteraad gezeten. Ik vond het boeiend. Het ging over XXL-park. Duidelijk twee partijen tegen elkaar. Links, rechts of natuurliefhebbers. En anti-blokkendozers en blokkendozers omarmers. Als ik keek, en ik heb vooral gelet hoe ze naar elkaar kijken en hoe ze op elkaar reageren. Denk ik, nou, daar zitten er wel een paar bij van, ja, wij gaan lekker winnen. Ja, zo. Dat vond ik niet zo fijn. Dus dat klimaat vind ik jammer. Meer respect zou best fijn zijn. Ik denk dat het klimaat, even weer het groene klimaat, bij een ieder langzamerhand wel doordringt toen de energieprijzen naar het plafond gingen. Want ja, als het portemonnee geraakt wordt, dan opeens is men bewust. Opeens gaat men timertjes zetten hoe lang ze douchen. Nou ja, dat had je volgens mij al veel langer moeten doen, maar vooruit. Maar als het alleen het portemonnee is, dan dat ons doet beseffen dat het 5 voor 12 is. Op de A-visie zei ik altijd 5 voor 1, het is al veel later. Met het klimaat zou iedereen bij iedereen in het hoofd moeten zitten. Ik zou graag in Almelo, even wat ik als klimaatburgemeester zou willen bereiken, samen met de hele stad, ik zou graag in Almelo nog deze winter nieuwe natuur realiseren. Ik heb het, hier en daar zie ik wat monotone grasvelden. Die heb ik op het oog om daar meer biodiversiteit te krijgen. Ik zie bijvoorbeeld langs de parallelweg, langs het spoor, wordt de F35 super aangelegd. Daarnaast zitten hier en daar strookjes waar straks waarschijnlijk weer het onkruid zo hoog staat. Dan noem ik het onkruid. Maar daar kunnen we ook inzaaien en prachtig die groene stroken ook daarvoor, dat zaad daarvoor gebruiken. Nu ligt het nog braak. Dit is de kans. We kunnen nu zaaien. Hebben we nog zaad? Dan moeten we even overleggen of er al nog geen gras ingezaaid is, maar volgens mij kunnen we daar best wat inzaaien. Klimaat, burgemeester, dat ben ik op dit moment. Het is maar een titel. Het is een tijdelijke titel. Misschien zwingel ik hier en daar iets aan. Nou, dat is hier alweer gebeurd, want ik ga geen feestelijke vijf. Maar jullie in dit huis, natuurhuis, dragen in een belangrijke mate bij aan een beter klimaat in het hartje, vooral in het hartje al van Almelo, maar dat draagt uit naar de rest van Almelo, dat weet ik zeker. En dat is voor nu en in de toekomst erg belangrijk. En gisteren, per post, van het ministerie waarschijnlijk, maar het is dan van de actie Nationale Klimaatweek, het is alweer voorbij, de Nationale Klimaatweek, kreeg je nog een kaartje
Met zaadjes. En die wou ik eigenlijk aan jullie overhandigen. Dus ja, ja. Want in een kleine beetje helpen. Plant hem ergens. Leg hem ergens neer. Beetje zon. Je weet hoe het werkt. En er komt, ik hoop, inheemse zaadjes uit. Dat dus hopen wij ook. Hartelijk dank. En laten we een begin zijn van heel veel meer veldjes en heel veel meer groen. Ja. En misschien is het ook aardig, laten we afspreken van wanneer kom je weer terug. Maar je bent natuurlijk niet voor één dag burgemeester. We willen met elkaar wat in gang zetten. En misschien is het goed dat we nog eens contact hebben en zeggen, nou, volgend voorjaar zijn we weer terug, eens kijken wat is er al gedaan en wat kunnen we nog. Nou, ik kom wel vaker terug, want ik kom met mijn moeder vaak terug. Dat is mooi, dat gaan we doen. Bedankt voor vandaag. Graag gedaan. En bedankt. Jullie bedankt. Ja.